Dus zag je die scooter? Dat was de geluid van de scooter. Er staat de diesel. Kijk, er staat een bord hier achter je. Waarschijnlijk hier is de snelheid. Iedereen rijdt hier netjes. Ja. Gepakt. Zo onze tassen pakken. Ja. Werk slepen. Aan deze kant kun je namelijk ook draaien. Over 400 meter, neem op de Draaien, maar helemaal aan de tweede slag. afslag en Dat rijd door op boulevard Ja, kan. Tangier, Ja, hier, route ja. de Dat Casablanca. kan. Maar dan moet ik zo'n schroef aan twee kanten. Gezellig. Verlaat de rotonde naar boulevard Tangier. Rij 1,5 kilometer op de N9. Zo steeds ons. Dat ding, ja. Hè? Gezellig, ja. Ja. Ja, dus. Rare geluid. Ja. Nee. Dat is echt gezellig. Ja. Stop. Het is niet de motor, het is echt Ja, geluid. Ja, best wel een aardig stukje ook.
steeds duurder. Ja. Dat is echt... Het is fysiek, het is geen motor. Nee, het is niet een motor. Echt... Maar als het mij om nog een keer bij een garage dan draai ik hem eens af en check het eens. Het is volgens mij linksachter. Hoor je rechts ook? Hoor eens rechts? Nee. Het is alleen maar linksachter. Ja, hè? Ja. Misschien die golf moet het nog geschuurd worden. Sleeptol. Ja. Met je sleeptol. Ja. Die rand eraf halen. Ja. Ja, mensen kijken naar hoor. Ik ben zo lang niet in Marrakech geweest. Echt. Misschien bijna 4 jaar. 4, 5 jaar. Hij maakt steeds... hij begint een beetje instrumentale muziek te maken. Geen rookschool, dat maar wel.
is Is hier zo, en het is hier in de straat. En je mag hier niet inrijden.